en de liefde. De wachttitel heeft er opgenomen de tafel. Het is een dochter van Kashmir van Kuttershof en Anushka van de Reutershoeven, de dochter van Kirchhoff. Volgens eigenaar Daalhoven van deze dagen. Deze combinatie had in de eerste omloop 8 startpunten. Ze hebben de rekening met hem niet. Ja, dat is goed. Dus dat is eigenlijk best de vierde rechter is er wel. De hupjes hadden dan in een bouw. Vroeger waren er 3 gasten. Toen wij 3 meer in op de dag en dat was 3 en 6 startpunten. Toen was het duidelijk dat dat daarvoor was. Maar nu met die 4, is dat voor een balk of is dat voor een wind? Heb je dat de hele dag gebeurd? Ik heb die momentopnamen en achter de zoek ben ik niet van de reek, maar voor de eerste ding.